419. Ze woonde soms in een hoeske. Zij was wat stief van rummetief. Toch kon ze zo al nu verwerken. In het lutje hoeske achter die. De kinderen waren al lang de deur uit. Toch kwam ze ook nog op de steen. En meest die dan ze tovervrouwen, die wisten ze op moet waar de zee. Het nog nooit zo donker geweest, of het weer altijd wel weer licht. 600 en een olle zegen, een zwientje op zak en kampkelaar. En 2 moeders, 1 over het lontje. En in haar looppoel onbedaan. Zien hele leven haar arbeid. En moeke met 8 kinders toe. Wie ze me dag al vroeg aan het maaien. En pas om melken stiet bij ons. Het nog nooit zo donker geweest, of het weer altijd wel weer licht. Zo'n op een zondag in december, Christop uit zomer zo benauwd. Zijn dochter brengt om binnen stad, omdat ze het eigenlijk nooit vertrouwt. En aan het oog is overleden. Zet mij verdorske zo begroot. Misschien was beter aan de zon west. Dan 3 weken later was ze dood. Het nog nooit zo donker geweest. Of het weer altijd wel weer licht. Het nog nooit zo donker geweest, of het weer altijd wel weer licht. De dode die je nooit kunt zeggen, dan beide woorden geen verlies. Ze rusten zacht door op het kerkhof, vlak bij het hoeske achter die. Het nog nooit zo donker geweest, of het weer altijd wel weer licht. Het nog nooit zo donker geweest, of het weer altijd wel weer licht. Die app net en wat mij betreft terecht hoor. Ede Staal, de Jacques Brel van Groningen. Het is nog nooit zo donker west. Hij staat op nummer 419 dit jaar. Nou. Waarbij ik meteen moet denken aan mijn opa en oma. Ras Groningers. En ze woonden dan wel in de Noordoostpolder. Maar de Groningers die haal je er nooit uit. En dat cassettebandje van Ede Staal kwam af en toe weer tevoorschijn. En dan zongen ze keihard mee. Feiko uit Zuidbroek die heeft een veel stoerder verhaal daar nog bij. Want hij zegt, Ede Staal, dat was mijn leraar Engels op de LTS in Winschoten. Ja, en hij was altijd bezig met muziek. Er stond een grote bandrecorder in de klas. En dan liet hij ons stukjes muziek horen van zichzelf. En daarna vroeg hij, is het wat? Natuurlijk, met een sigaret in zijn mond. En nou ja,